Nieuwe wending in het strafrechtelijk onderzoek naar de ex-zakenpartner van Wendy van Dijk. Het OM laat aan ons vandaag weten dat het wil overgaan tot vervolging. Het gaat om grootschalige faillissementfraude. Even een recap van de situatie. Welkom bij Wendy's Discclub. In 2018 beginnen Wendy en sportinstructeur Robert B. samen het sportbedrijf Disc Mobile Gym Nederland. Het bedrijf kent een vliegende start en wordt mateloos populair. Ik was hem! Zij wel, maar zij doet het ook al een jaar, dat disken. Ik ga nog even door. Maar vorig jaar zomer wordt de onderneming plotseling failliet verklaard. Achter de schermen blijkt er al maandenlang een strijd gaande tussen Wendy en Robert. En die strijd bereikt zijn hoogtepunt als er ruzie ontstaat over een grote voorraad discs die hij aan het bedrijf zou hebben ontrokken met behulp van vervalste actes. Ik kan altijd in 10 minuten overal trainen met de disc. Binnen, buiten, op vakantie. Ik neem een mobiele gym overal mee naartoe. De FIOD start een onderzoek naar grootschalige faillissementsfraude en doet in december invallen bij een bedrijfspand en 4 woningen. Daar worden naast de voorraad discs ook wapens en een hennepkwekerij aangetroffen. Het OM wijst Robert en 3 andere personen, waaronder enkele familieleden, aan als verdachten. Ja, en het OM gaat nu dus over tot vervolging. Ja. Waarom? Omdat ze alles goed hebben bekeken. De officier van justitie heeft het politiedossier gekregen. Die heeft dat gaan bekijken. Die weegt dan af of er reden is om te vervolgen en wie. Om te beginnen moet ik er wel bij zeggen, Wendy is hier dus helemaal geen partij bij. Die zat hier helemaal buiten. Het was een civiele kwestie. Dit betreft het strafrecht. Nou, die officier die heeft gekeken, die gaat dan afwegen, is er reden om te vervolgen? Dat is het antwoord. Dat is over het eigen nieuws van Shownieuws. Dat is wel leuk om ook even te kunnen melden. En wat zeker is, er waren 4 mensen in het vizier door de FIOD en het politieonderzoek. En 3 daarvan, die worden naar alle waarschijnlijkheid, want zo formuleert het OM dat, die worden dan vervolgd. En er was, op dat moment was er sprake van de zakelijke partner van Wendy, de vader daarvan en een broer of een zuster wil ik vanaf zijn en nog iemand. Dus eentje wordt niet vervolgd. Kennelijk heeft de officier gezegd, dat is onvoldoende reden om diegene te vervolgen en die andere 3 wel. En de FIOD, even voor de kijkers, ook is de fiscale inlichting. Fiscale opsporingsdienst, ja. Ja. Kijk, wat er, het is de curator die in het faillissement aangifte heeft gedaan. Die gaat bekijken, hè, op het moment dat er sprake is van een faillissement van het bedrijf, klopt het allemaal wel en wat is er eigenlijk gebeurd? Wat was de aanleiding tot, wat zijn de schulden, wat zijn de baten? En die heeft gezien dat in zijn visie in ieder geval er sprake was van valsheid in geschriften en van faillissementsfraude, het onttrekken van goederen ook aan het faillissement, aan de boedel. Dat is allemaal strafbaar. Ja. Die is dat is degene die de aanzet heeft gegeven tot dat strafrechtelijk onderzoek. En Wendy, heeft zij gereageerd? Die heeft gereageerd en die heeft als volgt naar buiten laten brengen. Volgens mij krijg ik dat op een kaartje. Het verbaast ons niet dat deze stap door de M wordt gezet. Wendy heeft een groot vertrouwen in een rechtvaardige afloop. Ja, dat zegt haar advocaat dan. Ja.